Goeie alweer. Mooi damsjoggen naar dit journaal. Wij zullen hem de komende weken elke week een nieuw filmpje zien laten over de Centrale As, over Santje September, waar het een heerlijk door de markt is. Santje September, dat is vooruit over de As met de handel. Dat is een heel leuk initiatief voor de opening van de Centrale As. Daar verlenen we ook heel graag onze meewerking aan. En het is natuurlijk een mooi moment om even ons bedrijf even in het voetlicht te zetten. Zodat de mensen wat interessante dingen over ons bedrijf te weten komen kennen. En je kan wat in contact met mensen komen die geïnteresseerd zijn. We zijn een internationaal transportbedrijf. Die hebben opslag op het terrein en in de loodsen. Internationaal transport natuurlijk. En we handelen ook nog in vrachten, zeg maar. In principe kunnen we alles vervoeren. We halen geen kiepauto's en geen bulkauto's, maar zelfs dat kunnen we regelen. Trouwens goede connecties met collega-vervoerders in de regio. Wat we eigenlijk wel speciaal in binnen in Noord-Nederland is het vervoer van hangend vlees. We zijn eigenlijk de enige vervoerder die het materiaal had om hangend vlees te vervoeren. En daar zit ook wel wat groei in. We hebben de laatste jaren daar aardig in uitgebreid en dan hebben we ons verder in gespecialiseerd. Waarom zit je hem eens in Noord-Friesland? Ten eerste is dat natuurlijk vanuit de geschiedenis gegroeid. Mijn voorouders hebben het bedrijf 20 jaren opzet. Aanvankelijk begonnen als beurtvaartbedrijf. Mijn schipje over de Egerwasterveer. De Egerwasterveer leidt hier nog altijd een nijstuursbedrijf. Daarna hebben ze hun vestiging hier op dit plek waar we nog altijd zitten. Voordeel, we zitten gewoon nog tussen het grootste gedeelte van onze klanten in. Dus we kunnen daar toch snelle service bieden aan onze klanten. Dat is ook heel goed. Plus het feit dat onze chauffeurs bijna alle jaren hier uit de regio komen. Dus ja, we putten uit een goede bron met vakmeisjes die we van dichtbij heel kennen. Je bent op een hele bijzondere manier belutsen wie de onlis van de Centrale As. Nou ja, het bijzondere het leuke is dat we dus net alleen nog over de Centrale As heen azen, maar dat we dus ook belutsen binnen bij de onlees van de Centrale As. We voor een klant, Zeever Holland, hebben we de opslag hier bij ons op het terrein. En dan leveren we dus ook het vangrailmateriaal, we door het transport. En we lossen we de vrachten met de kraan langs de Centrale As. En dan wordt het plaatst. Dus we kunnen nog jaren in ons eigen werk en hebben we er langs rijden. Centrale As, kwart zijn, brengt eigenlijk de rest van de wereld wat dichter bij dan wat en bij onze regio. Dat scheelt per rit scheelt het dus toch gauw een kwartier. Als dat alweer weer omrekent over het aantal auto's wat we hadden, dus zo'n 20 eenheden, dan praat het over toch gauw een 2500 uren wat we per uur besparen kunnen in tijd. Plus nog een keer dat een auto volle zuiniger is, omdat er op een snelweg rijdt. Dan hoef je net constant de remmen op te lopen, wacht je voor de stoplichten enzovoort. Dus wat dat betreft biedt het voor u een voordeel. Van de andere kant is het extra, onze regio wordt ook wat dichterbij van de rest van de wereld. Zo moet je het ook wel bezien. Mijn naam is Jacob Hanenburg. Ik ben boswachter bij Staatsbosbeheer. En we staan hier in de Houtwiel, een van onze mooiste gebieden hier in Noord-Friesland. En een gebied waar de Centrale As heel duidelijk zichtbaar is. Want de Centrale As verleent je letterlijk hoe de ecologische haatstructuur zodat we dat nemen. En daarmee is hier een hele veilige verbinding maken. Hoe bijzonder is de Houtwiel? De Houtwiel is qua natuur een hartstikke bijzonder gebied. Het is een grote oppervlakte, kletstrovierd moerasgebied met heel veel wetterrijd. En wetterrijd is toch wel een leefgebied wat op heel veel plekken in Friesland verdwenen is. Maar in de Houtwiel vind je dat nou op een grote schaal. En ja, dat zie ik wel waarom in soorten die daarin leven. We hebben eerst de roerdomp al. Misschien prachtig geluid. Nou ja, in de Houtwiel zitten sommige jaren wel zo'n 8 honderden roerdompen. Dat vind je eigenlijk nergens in Friesland. Op Zandlietse oppervlakte zoveel roerdompen. Dus de Houtwiel is een echt roerdompenparadijs. Ben je tevreden met de natuur zoals die nou inpast is in de Centrale As?
naast dat in de Centrale Aas de Dijk online wordt, is er ook een heel stukje gebiedsontwikkeling in. De gebiedsontwikkelcommissie is daar ook met de West. En daar zijn hele mooie natuurgebieden ook online. Net al in de Geren, bij de Houtwiel de Vlaamse Leien. Maar ook bij de Leien bijvoorbeeld. Bij Jestermaar is het gebied de Putten ingericht. Ja, dat zijn wel kansen die dan voorbij komen op het moment dat er zulke infrastructurele projecten uitgevoerd worden. Wat is het effect van de maatregelen die tot nota na zijn? Nou, het gebied is volle wier maken. Ja, en dat zie je waarom in soorten van wier de natuur. We beginnen al door de roerdom, maar ook de otter doet het hier hartstikke goed. Kan je verschillende camerafaltjes wel in het gebied houden. En daar hebben we prachtige beelden van otters met jongen en ook solitaire mandjes. En allerlei orenbeesten. En ook een wetterspitsmoes tippelt mooi terug het beeld. Het zijn al die soorten die een relatie hebben met wierd, moeras, sompengebied. We hebben verschillende faunapassages maken, maar de meest opvallende is natuurlijk wel de flyover die door de Vlaamse Leien heen gaat. Ja, dat is natuurlijk een heel robuust gebeuren. Dat kan bijvoorbeeld de beheerdieren die in dit gebied rondrennen, de Schotse Hollanders en de Exmoor-ponies, kunnen daar gewoon onder trok. Nou ja, als die beesten er onder trok kunnen, dan kunnen alle dieren die in het gebied rennen te trok. Die hebben de roer op. Mooi. Dus de Centrale Aas die is nou aan zijn bijna klaar, maar de ecologische hoofdstructuur is nog een deel in de dik. En daar leidt nog een hele mooie flyover. Maar als je nou een otter bent, dan kom je vanuit de Grote Wiel, hier de EHS inwandelen, door het Boetenveld, de Houtwiel, de Vallon. Maar op een gegeven moment kom je bij Westergeest op een brei, daar hebben we dan plat rijden, want daar houden de verbindingen op. En dus het is, de EHS is nog een deel in de dik, die moet beslist nog energie stutsen worden. Hoe belangrijk is het voor ondernemers uit deze regio om aan mij te doen om de grote manifestatie op 20 september? Dat is zeker wichtig, want er is een hele nieuwe doelgroep aan consumenten die naar Dokkum komen kunnen op een noffelijke manier vanwege die Centrale Aas. En je moet je wel bekend maken aan die mensen. Dus het is een prachtige gelegenheid om je te presenteren en te vertellen wie je bent, wat je doet en hoe je werkt. Dus het is zeker wichtig. Wij hebben een bedrijf in Brungot en in Wiedgot. En vrij vertaald is dat televisie, muziekapparatuur, wasmachines, droegers en ga maar verder. Alles wat er mee gear hangt. Apparaten gaan wel eens stikken. Komen er mensen nog wel om apparaten bij jou te brengen en zeggen van het is stikken, kun je dat voor mij zeggen? Minder als vroeger, maar het gebeurt nog steeds een hele soort. Het yield is natuurlijk ook altijd wel belangrijk. Maar omdat wij zelf service verlenen, zelf repareren, kunnen wij de kosten van reparatie leeghouden. En ben toch vaak nog in staat om de mensen voor een leuk bedrag de reparaties klaar te maken. Ben je echt nog wel eens in de meeste thuis om dingen te herstellen? Want ik kan me zo voorstellen dat je net altijd bij een wasmachine sjouwen. Nee, wat ze hier brengen kunnen we hier op een technische dienst klaarmaken. Maar voor een wasmachine of een koelkast of een groot apparaat dat je net mee slepen, komen we bij de mensen thuis. En dan repareren we het onhuis. Alleen nog in een extreem geval dat het net direct verhelpen is, neem het even mee. En dan krijg je de mensen een vervangend apparaat. Waarom is het belangrijk dat een bedrijf als dat van jou hier in Dokkum zit? Dat had meerdere belangrijke en wichtige zaken. Natuurlijk, wij hebben een stukje werkgelegenheid. Wij zorgen toch in Dokkum een goede middenstand in stand te houden. Ervoor dat de samenleving, dat de mensen hier in de gemeenschap een betere, leefbaarder omgeving hebben om in te wennen en in te leven. Wat is het belang van de Centrale Aas? Voor Dokkum is dat een hele wichtige zaak, want Dokkum is een prachtige stad. Dat zal ik iedereen ontdekken die daar die Centrale Aas deel riet. Maar het ligt helemaal in het noorden. Ja, je gaat er net samen even heen, maar met zo'n Centrale Aas ontsluit je de boel goed. En is Dokkum voor een hele soort meer mensen bereikbaar. En dat zal ik brengen doen als ze hier komen. Ik heel aantrekkelijk, want we hebben een geweldige mooie binnenstad. Maar eigenlijk alle winkels die je winstje kennen.
Je zal op Sontje September op een grote festiviteiten aanwezig wezen. Wat doe je hem dan op die dag? Wat zullen wij doen? Wij denken aan een presentatie om ons bekend te maken met uw bedrijf, met uw producten, met uw service. En ik zie al waar zitten wij. En ik natuurlijk bekend te maken hoe wij virtueel te bereiken zijn. De prijsvraag van deze aflevering. Het project Kansen in Kernen met 6 dorpen mee belutsen. Waar kan Ojan welke dorpen uit het binnen? Dat kwam Trojan op prijsvraag vooruit met de handel FRL. Dan ben er het vanzelf bij prijzen aan verbonden. De douanetas met inhoud, de tas van het Centrale Asbureau en de tegoedbon van een van de deelnemers die het mij doet aan dit evenement. Zo bij het einde komen van deze uitsturing. Graag tot de volgende keer en bedankt voor het zien.